Breda Nu. Je weet het meteen. Afgelopen vrijdag was het vrijdag de 13e en wij gingen de straat op om te vragen of dat u geluk heeft gehad. Het laatste moment dat we geluk hebben gehad. Nou, vandaag, want we gaan heel lekker broodje eten bij Panos in de stad. Ik zal best wel een keer geluk hebben gehad, maar... I think pretty much every day I have luck. Like, I have so many opportunities to do so many different things. So, I think it really depends on the person, like, what you're gonna do with a day. So, you're pretty lucky to wake up every day, and it's up to you. Like, you don't have to just depend on having a perfect day to have luck. Like, for example, Saturday the 14th, that's not gonna be your lucky day if you don't decide it to be. En wij al eens vragen jullie, wat is het laatste moment dat jullie geluk hebben gehad? Nooit, weet ik ook niet. Geluk. Mijn herkansing is goedgekeurd terwijl ik hem te laat ingeleverd had. Dat vond ik best wel nice. Ik weet niet, eigenlijk niet zo heel veel geluk, maar ik weet niet. Ja, ook gewoon met herkansing en toetsen en zo, het gaat wel goed dus. Gisteravond. Gisteravond op de vluchtstrook. Ik had een beetje pech met de auto, dus ik werd bijna geschept door een vrachtwagen. Dus ik stapte net opzij. Dus, en dat was mijn geluk. Hebben jullie wel eens ongelukkige momenten gehad dan? Ja. We zijn vandaag overgeplaatst naar HAVO. Soms. Maar dat, ja. Ik zie het, als je het positief inziet, dan merk je er helemaal niks van. Dus ik vind het goed. Mij boeit die vrijdag de 13e echt niet. Denken jullie zelf dat het echt iets is, zo'n vrijdag de 13e? Of is het gewoon echt zo'n fabeltje? Als je daarover na gaat denken, ja, tuurlijk gaat het dan fout. Maar als je niet eens weet dat het vrijdag de 13e is, dan zal je er morgen achter komen en dat je denkt van, oh ja, gewoon een normale dag geweest, denk ik. En geldt dat het ook voor jou? Nou, ik heb me wel verslapen vanmorgen, dus... maar ik wist niet eens dat het vrijdag de 13e was. Dus, maar ja, ik denk dat het allemaal gewoon een fabeltje is, joh. Nee, geen geluk en geen pech, want... Vrijdag de 13e, ik denk niet dat ik daar ooit stil ben gestaan. Ik ben, mijn echte naam is Saïd en dat betekent ook gelukkig, oftewel geluk. Dus vandaar dat ik altijd geluk heb of gelukkig ben. Snap je wat ik bedoel? Dus dat is het zo en een beetje. En ja, daar doen we het voor, hè. Breda Nu. Je weet het meteen.